Wolter, we hebben nog een paar jaar op moeten wachten, maar hij is er. Ik heb hem eindelijk tussen jou en mij. Ja, prachtig album. En ik ben er ongelooflijk trots op. Ik heb ze bijna 3 jaar laten wachten, omdat mijn zoektocht naar liedjes... het gaat mij niet zomaar om het uitbrengen, maar het moet waanzinnig zijn. Het moet beter zijn als de vorige keer. En het moet iets speciaals hebben. En na 2,5, 3 jaar hebben we eindelijk datgene wat ik heel graag wilde. Een topproductie qua muziek. Mooie teksten, mooie liedjes die ongelooflijk dicht bij mezelf liggen. Want dat vind ik het allerbelangrijkste. Uitbrengen om het uitbrengen, dat ga ik niet doen. Want dan kun je het beter niet doen. Maar liedjes vinden die bij jou liggen, zodat zo'n album een soort van blauwdruk van jezelf wordt. Ja, daar ben je wel even mee bezig hoor. Alle liedjes slaan op mijn leven. Elk ding wat hierin zit, elk liedje, positiviteit, negativiteit, verdriet, scheidingen, vrolijk, feest, alles zit hierin. En dat vond ik heel belangrijk. Het moest iets van mezelf zijn, 100% mezelf zijn. Nou ja, dat zit hier allemaal in. Laat de zomer in je hart heb ik zelf meegeschreven. Ik had nog wat meer teksten geschreven, maar dan kom je toch weer bij Schoenmaker. Hou je bij je leest. Wil je topkwaliteit hebben, dan moet je met toptekstschrijvers werken. Of met mensen die dat heel goed kunnen. Mag ook onbekende mensen zijn die dat kunnen. Het moeten goede liedjes zijn. En ja, bij Kroes is het nog steeds... Ik hou van jou, ik blijf je trouw en kom maar gauw. Nou, dat is voor mij niet... dat is niet de lat waar ik naartoe wil werken. Ja, en de lat heb ik weer waanzinnig hoog gelegd met dit album. Hoger als ooit. En daar hou ik van.